Hier is het al je begonnen van Marit? Ja, hier is het begonnen. Pik maar wie hier winnen altijd de zieltrainingen. Je winnen wel altijd. Je laat gewoon de basis en maar de boord in de but en dan weer En je moet denken dat ze ooit een gouden medaille winnen zo op Olympische Spelen. Nee, dat hebben we nooit net. Oh, 6 en 7 juli 96. Een van de eerste wedstrijden van Marit. Op het Pikmeer en de Weide E werden de jaarlijkse wedstrijden van Oostergo gehouden. Deze korte baanwedstrijden van maximaal een uur blijken toch belangstelling te trekken. Bij de Optimisten B zegevierde Roelof Bouwmeester uit Watten, terwijl zus Marit de C-klasse beheerste. 24 jaar later streden broer en zus Bouwmeester in Tokio om het goud. Zij als zielster, hij als coach. Want liet één ding duidelijk wezen, dat is het enigste wat telt van Marit op deze Spelen in Tokio. Goud. Dat was al duidelijk toen wij bij de allerlaatste serieuze wedstrijd voor de Spelen in medemblik maar haar praten. Het wordt een hele strenge Olympische Spelen, maar dat we net naar boeten mooi en alleen is mooi sporten. Maar ik vind het ook wel mooi hoe gekker dan door het op deze manier, dus ook prima. Alles maar even wieken, ik wil goud hebben en alles wiekt ervoor. En hoe doet ze dat? Nou, ze gaat er heel vaak al van tevoren hinnen. In Rio had ze heel volle west. Nou, en na Rio had ze voort al naar Japan west. Nou, achteraf is dat een gouden set west natuurlijk, omdat voor hier zit de haven op slot, dan kon ze er niet mee trainen. Het huis in Watten, waar ze opgroeid is, kind zat toch als museum. Maar ontingen zo'n de treien zielende band Marit, Anneke en Roelof. Het ene pronkstikje in de collectie is nog mooier als het oren. Ze zijn altijd maar een trein op Paard West. En dan winnen ze een prijs en dan bewaar je die. En dan staat er grutsen, die staan op een kast. Hoe liet ze de band, hoe grootste de prijzen? Het wie net een strijd. Ze wie volgens mij nummer 16, hier zei haar CWO-diploma al. Op een storen, maar hier zit gewoon in de vingers. En hier moet het dan gebeuren op het wetter in Enoshima. Wat opvalt, coach en zielster binnen hut van elkaar. Wat ik wel het sterke vind, het is gewoon zakelijk. Dat had Maarten dus ook wel eens een keer zijn. Ja. Had hij net presteren kan wat ik wil en dondert hem erop. Ja, dat klinkt heel raar. Dus ben ik hut van elkaar. Ja. Ja, ze spreken het ook al even uit, dus dan kom ik net van verrassingen te staan. En maar heel eerlijk, ik vind het een gouden combinatie. Ze wordt broer en zus, maar... Ze doen het heel goed. Ze doet het heel goed, ja. Zilver in Londen op de Spelen van 2012. Goud in Rio de Janeiro in 2016. En altijd maar weer die trouwe supporters die het mij gaan. Het contrast kan dit hier net grutter. Jene Klaske Bouwmeester hier al een appartement boekt in Japan. En door het corona gaat het nou net terug. Maar dat is op zich wel heel spietig. Zit er van de laptop hier. Het is wel wat ambitieus. Het is wat oors. Ja. Het is even net oors. Het is net oors. Het is wat het is. Ja. En dat betekent dus nachts de wekker zetten. Al zullen ze dat de grif verroeren.